Hey, hallo. Binnenkort komt er een hele leuke voorstelling. Swimbad. Het is een productie van Tryater. Hij speelt zich niet hier af, maar in Bakkeveen. In het buitenzwembad Duundellen. En die gaat over het leven. Het gaat over herinneringen. Acteurs, medespelers in en om het zwembad. Hij begint om 7:30 tot 9 uur 's avonds. 20 mei begint de voorstelling, maar vanaf 27 mei is die toegankelijk voor doven en slechthorenden en voor blinden en slechtzienden. Wil je daarover meer weten? Kijk op de website van Tryater. Kom je ook?